Henk Kamp, minister van Sociale Zaken. U gaat debatteren met Lodewijk Asscher, wethouder in Amsterdam. Waar gaat het over? Het gaat over stageplekken voor mbo-studenten die illegaal verblijven. Hun studie hebben aangevangen voordat ze 18 zijn. En in die studie is dan ook ergens, in sommige studies althans, een verplichting of een ruimte om stage te lopen. Om hoeveel mensen gaat het eigenlijk, meneer Kamp, denkt u? Ik weet het niet. We weten niet precies hoeveel illegalen er zijn, want die melden zich niet. Maar honderden. Ja, maar veel illegalen weet je toch wel dat ze er zijn en dat ze ook bijvoorbeeld na hun 18 het land uit moeten. Ja, maar ik denk dat als de overheid echt weet wie hier illegaal is, dan gaat diezelfde overheid actief worden en dan zorgt hij dat die mensen het land uitgaan. Ja, weet u hoeveel mensen het zijn? Nee, je weet het niet precies. Maar wat ik heb gehoord is de schatting 200 in heel het land. Zo'n soort getal heb ik wel eens gehoord. Ja. Het zijn kinderen die in ieder geval nog niet 18 zijn als hun studie is begonnen. En een deel van die studie is ook dat je een stageplek moet bezetten gedurende een periode. Waarom bent u daar tegen? Ja, kijk, er zitten natuurlijk verschillende kanten aan zo'n zaak. Ik snap ook best de argumenten van de andere kant, ook van meneer Asscher. Maar we hebben dat wel heel goed met elkaar doorgesproken als wetgevers. En we hebben gezegd van, als kinderen hier zijn illegaal, dan moeten ze toch in ieder geval, voor zolang ze hier illegaal zijn, moeten ze onderwijs kunnen volgen. Als kinderen eenmaal begonnen zijn aan een opleiding en ze zijn ouder dan 18, mag die opleiding afgemaakt worden. Als het gaat om asielkinderen die in een asielprocedure zitten of die in een COA-centrum verblijven, dan mogen ze ook stage lopen. Maar dat is dan de grens. Je mag niet werken als je illegaal bent. En volgens de wet is het lopen van stages waarbij je werkactiviteiten doet, dat is ook wet, ook werk. Dus hebben we gezegd, het ene mag wel, het andere mag niet. En dat hebben we allemaal vastgelegd in wetten. En dat moeten we vervolgens gaan uitvoeren. Ja. Meneer Asscher, het is gewoon de wet. Ja, de wet zegt dat je niet mag werken als illegale vreemdeling. En dat begrijp ik ook, dat is logisch. Maar de wet zegt ook, en internationale verdragen zeggen ook, dat kinderen recht hebben op onderwijs. Ongeacht de vraag of hun ouders de papieren in orde hebben. En dat recht kun je niet eenzijdig beperken. Dat kan zelfs de regering niet opzij zetten. En bij dat onderwijs hoort in veel gevallen, gewoon bij de school van de kinderen, dat een stage verplicht is. Niet als werk, niet om productieve arbeid te verrichten, maar om te leren wat je moet leren op school. Onze minister van Onderwijs laat niet na te benadrukken dat die stage bij die school hoort. En zeker bij de middelbare beroepsopleiding, het VMBO, is het natuurlijk niet alleen maar theorie, maar gaat het ook over praktijk. En dan zegt de wet, arbeid mag niet, maar onderwijs mag wel. De vraag is dus, wat is de betekenis van arbeid? En daarover verschillen de geachte minister en ik van mening. U stelt zich op het standpunt, ik vind iedere stage per definitie arbeid. En wij zeggen, we houden ons vanzelfsprekend aan de wet. Maar als er dus geen arbeid is, als die stage bij het onderwijs hoort, dan moet een kind gewoon een diploma kunnen halen, zodat het, als het om wat voor reden dan ook, toch hier mocht blijven. Een diploma heeft, wat van het leven kan maken, een bijdrage kan leveren. Of, want daarom is dat recht er voor kinderen, als het wordt teruggestuurd, dat je onderwijs hebt genoten. Dat is een belangrijk recht voor kinderen. Ja, wat de regering kan doen, dat staat in de wet. Hè? En in de wet staat dus dat werk, een ruim begrip van het begrip werk, dat staat in de wet. Die wet is destijds door PvdA-minister Melkert tot stand gekomen. We moeten het dus ruim uitleggen. En hoe we het uit moeten leggen, heeft de Raad van State zich 2 keer over uitgesproken. Er zijn 2 uitspraken. En beide uitspraken die houden in dat je inderdaad, als je stage loopt en je verricht activiteiten in de sfeer van werk, dan mag dat niet. En dan moeten wij die wet dus uitvoeren. Het enige wat we kunnen doen, is die wet veranderen. Maar ik ben niet van plan. Noemt. Ik ben niet van plan om die wet te veranderen. En waarom wil ik dat niet? Omdat illegaliteit, dat is iets waar een einde aan gemaakt moet worden. We leven in een rechtsstaat. U heeft het over de indiener van de wet, dat is Melkert. Bij de behandeling is gezegd, anders is dat punt van de wet weg. Nee, bij de behandeling is gezegd door Melkert, let op mijn woorden. Kijk, ik was aan het vertellen, praktijkonderdeel, dat als je in een rechtsstaat praktijkonderdeel mits op Laten we even met elkaar door. Meneer Kamp maakt even zijn zin af. Anders is die wet weg. Als je in een rechtsstaat leeft, dan moet je ook zorgen dat je die wetten die je hebt vastgesteld, dat je die ook uitvoert. Goed. Bij het maken van die wet is door uw voorganger gezegd, een praktijkonderdeel mag van de studie deel uitmaken als er maar niet voor betaald wordt. Dan is het geen arbeid in de zin van de wet. De CDA-fractie heeft u daarnaar gevraagd. U heeft die vraag niet beantwoord. Gisteren is er uitspraak gedaan door de hoogste rechter in dit land, de Raad van State, als het over bestuursrecht gaat. In een zaak waarbij iemand een stage liep, zonder de juiste papieren, in een ziekenhuis, 3 weken, zonder betaling. Wat zegt de Raad van State? In dit geval is het niet zo dat iedere stage arbeid is. Dit hoort bij het onderwijs. De wet waar u zich op beroept is niet van toepassing. Dat bewijst niet dat ik in alle gevallen gelijk heb. Het bewijst wel één ding.
U bent niet de monopolist bij de interpretatie van die wet. De rechter beslist uiteindelijk. U bent veroordeeld in de kosten. De boete is kwijtgescholden. De onderwijsinstelling hoeft niet te betalen. Dit was onderwijs. En mijn verzoek aan u is... maak er geen stoer punt van, drijf het niet op de spits... maar laten wij samen een oplossing zoeken die past binnen de wet. Zoals in het voorbeeld waar gisteren de rechter over heeft geoordeeld. Zodat je die paar kinderen waar dit over gaat... Dat is lang genoeg. Dan kan ik wat terugslaan. Meneer Kamp, gaat de gang. Oké, nou, die beide punten. Hè. De CDA-fractie die zegt iets in de Tweede Kamer. Dat is erg interessant. Er wordt een motie aangenomen in de Tweede Kamer. Ik reageer daar vervolgens op. Vervolgens blijft de wet in stand. Ik kom niet met een wetswijziging. De Kamer komt niet met een wetswijziging. En we zijn beide gehouden om de wet uit te voeren. Nou, die uitspraak van gisteren. Die ging over een geval waarbij iemand 3 weken stage had gelopen. Waarbij de rechter heeft overwogen dat er geen sprake was van werk. Waarbij de rechter gezegd heeft, er is ook niet betaald. En in dat geval, met verwijzing naar die eerdere uitspraken waar ik het over had... is er gezegd, die eerdere uitspraken die blijven in stand. Maar in dit geval, 3 weken, geen werk, niet betalen, dan mag zo'n stage. Dank u wel. U erkent dus dat de boete die u heeft opgelegd is vernietigd door de rechter... en dat er in dat geval geen werk was. Mijn verzoek aan u is dus, laten we de rechter volgen... die bepaalt hoe we de wet moeten interpreteren... en zorgen dat in ieder geval Maar diezelfde rechter korte stages zonder betaling... daar heb ik het ook over... gewoon worden toegestaan. Dat is wettelijk, heeft de rechter gezegd. Komen jullie nu niet een beetje bij elkaar ook, als ik het zo hoor? Diezelfde Dat is wel mijn rechter, poging. diezelfde rechter, die heeft, dat is de afdeling rechtspraak van de Raad van State... die heeft zich 2 keer over die kwestie uitgelaten... en die heeft gezegd, het is duidelijk wat er in de wet staat... en het moet ruim worden uitgelegd. En dan heb je natuurlijk altijd mensen die zeggen van... ja, maar ruim uitleggen, maar net in ons geval is dat niet van toepassing. Dus je hebt altijd gevallen dat mensen een bepaalde concrete situatie... Maar dan zou je dus elke keer naar de rechter moeten stappen. De rechter het is heeft altijd zich 2 zo. keer Er worden altijd kleine situaties, individuele gevallen... worden aan de rechter voorgelegd. Maar als daar een individueel geval een uitspraak is... die afwijkt van de regel... dat wil niet zeggen dat je dan die regel los moet laten. Dan zou het gauw een zootje worden. Niemand vraagt u die regel los te laten. U zegt, natuurlijk. het gaat om een klein aantal gevallen. Dat klopt. Het gaat over een paar aantal kinderen. U drijft het op de spits. U dreigt met boetes, de rechtspersoon buiten werking. Gisteren is uw boete vernietigd. De rechter heeft gezegd, die stage, in dat geval, was wettig. Ik wil het probleem oplossen. Ik wil helemaal niet met u voor de rechter staan. Ik wil die discussie niet met Den Haag. Ook al is de meerderheid van de Kamer het met mij eens. Laten we nou de stages zoals ze gisteren door de rechter zijn goedgekeurd... Gisteren heb ik u uitgelegd, er is helemaal niks aan de hand. Kijk, als er een wet is waarin staat dat je niet door het rode licht mag rijden. Maar er is iemand die rijdt met zijn zwangere vrouw naast zich... terwijl er echt hoge nood is, rijdt hij door het rode licht... omdat er ginds ligt het ziekenhuis en daar wil hij heel graag naartoe, heel gauw. Dan is er een rechter die mogelijk zegt, in dat geval wordt de boete vernietigd... is er geen strafbaar feit. Maar dan blijft die regel wel overeind dat je niet door het rode licht mag rijden. De rechter heeft gisteren gezegd dat u de wet verkeerd interpreteerde. Hij heeft niet gezegd, het mocht niet over iemand zwanger. Het is niet zo dat de gemeente Amsterdam nou maar iedere keer moet zeggen... dat we van de wet af gaan wijken. Kijk, er is één keer er is een regel dat je als je illegaal in Nederland bent... dat je dan het land moet verlaten. En van de Partij van de Arbeid krijgen we eerst een witte illegale regeling. Dan krijgen we een generaal pardon. Ja. Nou moet er weer een kinderpardon komen. Dan moeten de mbo's met de wetstage kunnen lopen. Ik begrijp heel goed dat u dat gaat bediscussiëren in de Tweede Kamer... met de verschillende politieke partijen. Daar kom ik niet voor. Ik ga niet met u in discussie over illegaliteit of immigratie. U voert de wet niet uit. U doet een uitspraak dat u zegt van... die wet staat mij niet aan en ik voer hem niet uit. Die in mijn stad naar school gaan en die door uw beleid hun diploma niet kunnen halen. Terwijl, zie de uitspraak gisteren, de rechter heeft gezegd... dat in dat soort gevallen u de wet verkeerd interpreteert. Niks een zwangere vrouw, niks uitzondering. U heeft de regel verkeerd geïnterpreteerd en onterecht een boete opgelegd. U bent veroordeeld in de proceskosten. Dan is het flauw om allerlei discussies uit de politiek in Den Haag te Kunnen we het iets praktischer maken? Moet u sportief zijn. Mogen we even tussenkomen om het iets praktischer te maken, meneer Kamp? Want u komt nu met een praktisch voorbeeld van iemand die een stageperiode heeft gehad van 3 weken, zegt u. Onbetaald. Onbetaald. Geen werk. Ja. Wat zijn in dit soort gevallen bij zo'n mbo-studie normaal gesproken of algemeen gesproken de stageduur? Is dat ook 3 weken of is dat 3 maanden of is dat een jaar? De stage duurt maanden. En de mbo-gevallen zijn dus steeds aan de rechter voorgelegd. En heeft de rechter ook gezegd, als je zo'n stage loopt, dan is er sprake van werk en dan moet je dus die wet toepassen. En wat Amsterdam nou doet, het bevalt hen niet. Dus ze zoeken ergens een aanknopingspunt en vervolgens voeren ze de wet niet uit. En dat is natuurlijk slecht, want wij verwachten van de mensen in Nederland... U bent niet degene om te bepalen wat de wet is. En het is niet zo dat de mensen zelf kunnen gaan bepalen... hier, dit vinden we wel leuk, daar houden we ons aan... en dat vinden we niet leuk en daar houden we ons niet aan. En dat is nou precies wat Amsterdam doet en daarmee... ondermijnt Amsterdam de wet en daarmee ondermijnt Amsterdam. U heeft een brief gesteld, meneer Asscher, ogenblikje.
Ik wou een vraag stellen. U heeft gisteren een brief ontvangen van de heer Kamp over dit onderwerp. En die heeft u onmiddellijk genoemd een blafbrief. Wat een prachtig woord is, wat volgens mij nog niet eerder door iemand ontdekt was. Wat is dat, een blafbrief? Nou, kijk, onze burgemeester zegt... de wetten gelden overal, ook in Amsterdam. Dus ik vind het juist een hele ernstige aantijging. Ik ben jurist, dat u zegt dat ik me niet aan de wet hou. Ik heb net volgens mij beargumenteerd dat mijn stelling is... U weet de vraag nog, hè? Juist aan de wet houden. De vraag was, wat is Gisteren kreeg ik heb een brief gestuurd, eerder al, aan de minister van... Niet waar. Er is geen brief van meneer Asje aan mij. Ik zal het u laten zien. Ik heb hem hier bij me. Dat is een brief van meneer Asje aan de Tweede Kamer. Een brief aan de Tweede Kamer, niet aan mij. En de conclusie van die brief is dat het Stoutfonds, zegt hij... het Stoutfonds kan op mijn bijval rekenen... omdat ik van mening ben dat jongeren zich moeten kunnen ontwikkelen. Moet ik nou op zo'n brief die u aan de Tweede Kamer schrijft... moet ik daarop reageren? Dat hoeft u helemaal niet. Ik heb eerder een brief gestuurd om opheldering te krijgen. Want hoe moeten wij nu omgaan? Mag ik even ingrijpen, want anders begrijpt het niemand meer. Het Stoutfonds, dat is dus een fonds waar geld in zit... wat werkgevers in dit geval erin hebben gestopt... om de boete die u oplegt te betalen. Ja, daar gaat het om. Bestuurd door een PvdA Tweede Kamerlid. Ja. Waarom zegt u dat erbij? Ja, maar dat is gewoon zo. Ja, ja. Het is een patroon, dat mensen die illegaal in Nederland verblijven... op alle mogelijke manieren wordt verhinderd... dat de overheid zorgt dat die mensen het land verlaten. Ja. Kijk, want dat illegaliteit, als je mensen die illegaal hier zijn... als je daar niks tegen doet... U heeft het over illegaliteit. En dat iedere keer maar faciliteert. Ik heb het over kinderen. Waarom gaat u nog steeds door elkaar? Terwijl die ene vraag... naar die brief. Ja, maar u geeft geen antwoord. Wat is een blafbrief? Een blafbrief is een brief waarbij je niet zegt, niet ingaat op het echte probleem... maar wel allerlei dreigementen uit, zodat er geen discussie komt. Hoezo allerlei dreigementen? In de gemeenteraad is 2 keer gesproken over het onderwerp. De eerste keer zeiden alle partijen in de raad... wij willen dat die kinderen, we willen dit niet op de spits drijven... dat die kinderen hun opleiding kunnen afmaken. Inclusief de VVD, inclusief het CDA. Gisteren zou het in de gemeenteraad komen. Staande het debat komt de VVD-fractie met een brief van de minister. Dat was eerder daar beland. Dat was hem. En daarin stond, wat Amsterdam doet mag niet, je krijgt boetes... we stellen de rechtspersoon desnoods buiten werking, recidive. En wat ik nou zo heel graag zou willen... en misschien dat het nu vanavond aan tafel niet lukt... maar bij een ander gesprek bij meneer Kamp op de Kamer... ik kom zeker naar u toe, is een oplossing waarbij de wet blijft. Daar ben ik ook voor. En waarbij je niet over de ruggen van een paar kinderen... dit zo ontzettend groot maakt. Allerlei dreigementen over de ruggen van een paar kinderen. Het gaat er gewoon heel simpel om. Dat als er in de wet staat dat iets niet mag... dan staat er ook in de wet dat je een boete krijgt als je het toch doet. Maar als je de wet verkeerd uitlegt... Ja, het is moeilijk praten met meneer Asje, want hij praat gewoon eens er doorheen. Maar ik heb al eerder aan een andere gemeente... Maar u gaat chronisch niet in op wat ik zeg. Dat vind ik jammer. Maar mag ik dan nog een voorstel doen? U had het net over... Ik heb al eerder aan een andere gemeente die precies hetzelfde heeft gedaan. Ik wou een voorstel doen. Meneer Asje had het over een kortdurende stage die niet wordt betaald. Dus 3 weken en geen geld. Ja. Kunnen we daarop schikken? Kunt u zich daarin vinden dat dat dan misschien geen stage genoemd wordt... maar een voortzetting van de studie? Waar ik mij in kan vinden is dat meneer Asje zich aan de wet gaat houden. En als meneer Asje dat niet doet, dan krijgt meneer Asje... U bent met mij eens dat de Raad van State die uitspraak heeft gedaan... die meneer Witteman hier citeert. Ja, en dat heeft u al 4 keer gezegd, meneer Asje. En ik heb u al een paar keer uitgelegd... Als de rechter nou zegt dat iets maar 3 weken duurt... dat het geen werk is... dat er geen vergoeding voor wordt betaald. Dat dan de regels die voor werk zijn niet van toepassing zijn. Nou, zo wordt. Dat wil niet zeggen dat die wet dan buiten toepassing kan worden verklaard. Nee, het is niet zo dat u maar hier achter uw bureau kunt gaan zitten... en zeggen van, nou, in dat geval gaan we de wet wel toepassen... en in dat geval niet. Dan wordt het een rotzooitje in het land. Ik heb u helemaal laten uitpraten. Zullen we een stap verder gaan? Want u heeft gezegd, ik ga boetes heffen. Ja. Bij de school in ieder geval, hè, de opleiding. En misschien ook bij het bedrijf waar die student dan stage loopt. Hoe weet u welke school en welk bedrijf dat is eigenlijk? Nou, we hebben een eigen inspectie. En als er overtredingen van de wet zijn, dan gaan die inspecteurs er naartoe. Maar ik vroeg u net hoeveel illegale studenten zijn er in Zuiden. Daar heb ik geen idee van, want dat is juist inherent aan het feit dat ze illegaal zijn. Ja, maar het is niet zo dat mensen die illegaal hier zijn... dat die naar het ministerie van Sociale Zaken gaan... en zeggen wij zijn illegaal en wil ons even een boete geven. Zo gaat het dan niet. Ja, maar u heeft een inspectie, zei u net. Dus als wij ergens een aanwijzing krijgen... bijvoorbeeld als meneer Asje zegt... ik ga mensen die illegaal hier zijn, ga ik stage laten lopen... nou, dan sturen wij daar een inspecteur naartoe... en die gaat kijken welke illegale laat meneer Asje dan stage lopen... en dan krijgt vervolgens meneer Asje voor iedere illegaal krijgt hij 8.000 euro boete. Want u bent in dit geval de werkgever. Want u zegt, dan willen wij dat als gemeente doen. Kunt u een paar voorbeelden geven? Wat voor een soort banen zijn dat dan? Waar loop je dan stage bijvoorbeeld? Het zijn met nadruk geen banen. Het gaat hier over kinderen die op school zitten. Die op school zitten en in het kader van hun diploma...
een tijdje ergens rondkijken en praktijkervaring opdoen. Dat kan van alles zijn. Dus je doet bijvoorbeeld de kokschool en dan ga je in de kantine van de die een dagje meeloopt op de administratie. Ik heb zelf regelmatig stagiairs. Voor zover ik weet zijn ze volstrekt legaal. Die een dagje meelopen, die kijken hoe het gaat op de administratie of bij de afdeling communicatie. Ja. Dat zijn stages, dat is een gewoon onderdeel van ons onderwijs in Nederland. Dat is belangrijk. Lopen er nu al illegalen bij u die stagiairen zijn? Voor zover mij bekend niet. Nee. En als dat wel zo was, zou u het dan zeggen? Dan zou ik het zeggen, ja. Want dan bent u in overtreding volgens meneer Kamp. Volgens meneer Kamp wel. En ik zou zelf nooit de wet overtreden. Dus ik zou altijd op zoek gaan naar een manier om binnen de grenzen van de wet te blijven. En wel recht te doen aan het onvervreemdbare recht van ieder kind op onderwijs. Ja, maar ook het onvervreemdbare recht van een rechtsstaat om zijn eigen regels te maken. En als er regels zijn waarin staat je mag in Nederland zijn als je een verblijfsvergunning hebt, dan is dat mooi voor een heleboel mensen. Maar als je dan geen verblijfsvergunning hebt, moet je het land weer verlaten. Zeker. En als je vervolgens de overheden elkaar gaat tegenwerken bij die moeilijke taak om mensen die illegaal hier zijn, om die het land te laten verlaten, dan krijg je dat dus niet voor elkaar. En dan blijven de illegalen en dan komen er nog meer illegalen bij. Ja. En dat is niet goed. Dan heb je tweederangs burgers. We moeten geen land hebben met tweederangs burgers. En overheden die moeten samenwerken om mensen die illegaal hier zijn te laten vertrekken. En niet iedere kans zoeken en benutten. Zo moeilijk u te laten uitpraten als u zo lang doorpraat. Ja, dat was het punt. Dit was hem. Kijk, ik ben het met u eens. Het gaat niet aan om het beleid van de nationale overheid te doorkruisen. Het gaat niet over illegaliteit. Het gaat maar, ik ben wethouder onderwijs en jeugdzaken. Dus ik zie kinderen in mijn stad en die gaan naar school. En u zegt, wij verschillen van mening over de interpretatie van de wet. In een rechtsstaat, zoals de onze, bepaalt u dat niet omdat u de minister bent. Ik bepaal het al helemaal niet, omdat ik wethouder ben. Dan heb je een onafhankelijke rechter voor. En u heeft gelijk, die rechter heeft in een aantal gevallen u gelijk gegeven. En net gisteren mij. Nee. Dan denk ik dat het zakelijk is tussen bestuurders, juist omdat het over kinderen gaat en gevoelige kwesties, het is niet zo dat de rechter alles om het samen op te lossen. Het is niet zo dat de rechter alles hoeft te bepalen in dit land. Zeker niet alles. Ik had het over de interpretatie van de wet. Die moet zorgen dat de wet wordt uitgevoerd. En als de mensen van mening zijn dat de regering dat niet goed doet, kunnen ze naar de rechter gaan. En de rechter heeft zich, de afdeling rechtspraak van de Raad van State, heeft zich er 2 keer over uitgelaten. En dat waren duidelijke uitspraken. Nou haalt u er 1 geval bij waarvan iedereen snapte dat dat een ander geval is. Dus die eerdere uitspraken die blijven gewoon in stand. En dat betekent dat wat ik aan het doen ben, dat is in overeenstemming met de wet, is goedgekeurd door de hoogste rechter. En u moet het uitvoeren, meneer Asscher. Nou is het zo, meneer Kamp, dat laten we dus aannemen dat het gaat zoals het nu lijkt te gaan. Dat er op een bepaald moment komt dat meneer Asscher stageplaatsen gaat bieden. Ja. Dat u dan via de inspecteurs gaat zeggen, dit is een overtreding. U gaat een boete heffen. Dan gaat u die boete via dat fonds misschien betalen. Maar gaat u dan ook een rechtszaak aanspannen? Nou, ik wil graag weten... geef dan even antwoord op die vraag. Dan kan je namelijk snel door. Als ik een stagiair heb die 3 weken langskomt, waarbij de onderwijsinstelling mij betaalt voor de opleiding, die daarna in het kader van die opleiding weer verdwijnt, gaat u mij dan een boete opleggen? Nou, wat u nou aan het doen bent, is kijken van hoe kan ik toch weer iets bedenken. Ja, ik geef u een antwoord. Wat u aan het doen bent, is te kijken van hoe kan ik me er toch weer een beetje onderuit draaien, dat ik toch weer het ietsje verder oprek. Ik zeg, wij voeren de wet uit. Als er sprake is van stage en stage... Maar geeft u mij nou een boete in dat geval? Als er sprake is van stage, dan is het, en het is in de sfeer van werk, dan is het dus in strijd met het geval de dat regels. Ik net beschrijf? En dan wordt het dus opgetreden. Ja. Nou, ik vroeg me af, hoe ziet het er dan concreet uit? Die jongeren gaan dan naar school. En dan op het moment dat er stage gelopen wordt, dan ga je dan zeggen van, jullie mogen geen stage lopen. Nou, kijk, die jongens moeten... Dat is ook vervelend voor die school, lijkt me. 20 kinderen uit de klas gaan naar stage. Dan krijgen ze ook geen diploma. Eentje niet. Nee, maar die jongens die hier illegaal zijn... Maar wat moeten ze dan? Wat moet die ene dan gaan doen? Wat die jongens en die meisjes moeten doen, is samen met hun ouders het land uitgaan. Kijk, je mag hier dus niet zijn. Maar zolang je hier bent als kind, hebben we nou eenmaal met elkaar afgesproken op grond van internationale verdragen. Zolang je hier bent, mag je onderwijs volgen. Maar het feit dat je onderwijs volgt, wil niet zeggen dat je daar maar rustig hier mag blijven en daarmee door mag gaan. Nee, het uitgangspunt is, je bent illegaal en je moet weg. En die stage, dat valt dan toch onder school, maar... Ja, dat wordt dus gezien als arbeid. De stage valt onder school en het zijn stages voor een beroepsopleiding. En er is gezegd in de wet, de wetgever heeft dat heel bewust gedaan in 1995. Die heeft gezegd, je moet dat begrip wet moet je breed uitleggen. En ook stages vallen onder werk. Stages is dus ook werk. En dan moet je dus, als de wetgever dat heeft vastgelegd en de afdeling rechtspraak die heeft dat gesanctioneerd, moet je dat toepassen. Maar het rare is dat stages natuurlijk ook school is. Want zonder stage geen diploma. Ja. Zeker, maar het is niet mijn bedoeling om ten koste van alles te bereiken dat mensen die illegaal hier zijn, dat die diploma's halen. Ja. Ik wil dat mensen die illegaal hier zijn, dat die weggaan. Nou toch u zegt, ze mogen op die studie. Ze mogen hem afmaken. Dan is het ook wel logisch dat ze een diploma mogen halen. School mogen.
Ik vind dat wij de wet uit moeten voeren en de wet houdt in dat mensen die jonger dan 18 jaar zijn, die mogen hier, als ze in Nederland verblijven, mogen ze onderwijs volgen. Maar u lijkt zo onverzoenlijk in deze kwestie. Ja, maar dat moet ook. Als je op dit punt niet vasthoudt aan de regels, dan hou je niet tegen dat illegalen hier blijven en dat er nog meer illegalen komen. En mensen die illegaal hier zijn, dat zijn per definitie tweederangs burgers. En ik wil in Nederland geen tweederangs burgers. Daarom hou ik zo strak aan de regels vast. Kan je niet ook, ik weet dat het allemaal vast niet netjes is dat ik het zo zeg, gewoon denken, ach, het gaat om misschien 15, 20 mensen per jaar. Die hebben na 3 maanden of 5 maanden, na hun stage, hebben ze hun diploma. En dan gaan ze toch weg en dan gaan ze tenminste weg met een diploma, waardoor ze meer kans hebben om in hun land waar ze naartoe moeten misschien een baan te krijgen. Ja, maar iedere keer gaat het om, het is maar een kleine groep, het gaat alleen om Mauro, het gaat alleen om die, het gaat alleen om die. En vervolgens blijkt dat er weer een heleboel achter zit. En iedere keer gaat het om hetzelfde. Mensen die mogen hier eigenlijk niet zijn, maar die kiezen voor Nederland, ook als het niet mag, en die willen hier blijven. En dan wordt de overheid getest, is die overheid nou in staat om te zorgen dat als je hier niet mag zijn, dat je het land verlaat. En het gedrag zoals de gemeente Amsterdam vertoont in deze kwestie, dat maakt het voor de overheid moeilijk om te zorgen dat de regels op dit punt gehandhaafd worden. Goed.